kerkhof. Ik dacht dat het alleen maar mannen waren, maar daarachter loopt ook een dame rond. Maar of die van de onderhaldsploeg is, weet ik niet. Help! Horst en Jo en allemaal bekenden, hè? En Rudy. Rudy, ja. En die mevrouw. Ja, een stagiair. Ken je even goed? Nee. Niet? Hij deed gewoon een keer in de eigen. Hij deed het goed. Ik zeg net, dat hebben die vast al allemaal bijeengeblazen vandaag, dat klopt? Ja. 100 jaar kerren. Ja, dan komt dadelijk een grote tractor. En die grote wagen erachter. En die gaat het oplaaien. 100 scheurkerren? Voor de asperges. Minimaal. Voor de aspergesbedden. Ja. Dat er al jaren. Dus dat is 100% recycling hier? Ja. Dan zorg je de dooie voor. De vruchten, hoe wordt dat gebruiken? Ja, dat zeg ik Dat dat. Dat wordt gecomposteerd en dan laten we het een jaar zitten. Familie van hem. Laten we een jaar zitten en dan wordt dat tussen de bosbessen gevaren. Oh, ik wil net asperges. Oh, asperges. Ja, dat kan. Dat is Heel maar de meeste gaan heel tussen de bosbessen, omdat die groeien daar het beste nog op de humus van die bladen. De blaaier van het kerkhof. Ja, overal al die bladen op. Hé, wie mooi is dat als ze nog die reis nog het hiernamaals nog een bijdrage kunt leveren aan asperges en bosbessen. Ja. Dat geven we alleen in Sint-Joos. We zijn wel trots dat er met 13 mannen en 1 vrouw. Ja, ik zocht. Ja. Door gaan ze achter. Iedere morgen door 4 weken komen we hier samen onderhoud doen. En dan vraag ik me af, is dan de gelukkige, is dat die ene vrouw of ziet jij dat? Die ene vrouw. Eén vrouw natuurlijk. Als je eerder had geweest, had je koffie met je kunnen drinken. Ja. Dat is nu koud. Maar Oké. er is wel nog cake. Nou, Kijk, ja. kijk! Ja. Oh. Nou, gelukkig zien we weer geweldig goed verzorgd vandaag op ons reizen door de We zijn contraien. niet de eerste dan, hè, vandaag. Nee, je ziet niet de eerste. Nee. Dus je doet meer opnames per dag. Nou, sterker nog, je ziet eigenlijk een beetje de, wat zou ik zeggen, de Penderen-opname. Oh. Het vierde wiel het vierde wiel. Nou ja, we zoeken ook het sloetstuk, de oetsmieter, last best. Zullen we het op last best houden? Ja? De kers op de taart. Ja, Dankjewel. De bas Dat is niks zo veranderd. nergens zo van lui halsen werken wie hier. Ja, of met de hand in het hoor zien stonden. Doet je dit iedere week? Één keer in de maand. Eén keer in de maand. 4 weken, 4 weken. Nu, de volgende is 16 december, net de week voor kerst. Dan moet het weer. En hoe is het met het ziekteverzuim? 0, hè? 0. Ja, hè, 0. Nou, de Sinterklaas die komen er een paar keer aan eten. Je hebt ze ook te weer. Ja, en dat kun je doen hebben. Met voeten leren. weer toch. En dan kregen ze straks terug. Hè. Ja, reaal. Ja. Moeten zich verantwoorden. Maar ja, dat is natuurlijk Dat zo. komt straks. Ja, je kunt dat oplaaien. Dus die 10 scheurkerren die gaan er in één keer in. Ja. Dan kunnen ze de wagen, die wagen staat Maar er. ja, dat moet ook weg, joh. Ja. Kijk wie snel het opgeladen is hoor. En wie duidt dat dan? Ja, met shop, hè, de bakvuren, dat de bak. schuift het bijeen. En dan boven de Je wagen. koppelt hem af. En dan met de bak. Maar gaat hij met een bak over? Nee, die koppelt hem af. Nee, die koppelt hem af. Zit de wagen dan neer en dan schuurt aan de achterkantje erop. Al volgens mij kunnen de auto's blijven staan. Ja, de achterwal. Dan hoeft er in de kom. De wagen van daar. Moet ook weg. Dat is vet genoeg. Wat zet er nu? Moet hij weg? Die mini moet ook Wieso? weg. Mocht hij dat eigenlijk niet weten dan? Ja, die kunnen er nu niet meer oplaaien. Hè. Kunnen er nu niet meer oplaaien. Ik weet niet wat er zat. Nou ja, daar heb je in ieder geval een alibi, hè? Zeker. Ja. Het is bewijs dat je ook daadwerkelijk hier ziet geweest. Je ziet allemaal van Sint-Joos? Ja. Ja? Een ex. Eén woont een hek. In echt? Ja, dat is ook. Dat is, Dat is eigenlijk van seniors. dat is zo. En dat is voor de eerste keer vandaag hier. Echt Nu hoor? een aanmelding, hè?
Je ziet... oud nu. Ik was, toen ik wegging, toen ik verhuisd ben, toen ben ik een jaar of 4 in mijn streek geweest, en echt geweest. En dan word ik ontslagen genomen, toen ben ik weer terug. Vanwege de gezelligheid en als hij naar me toe komt, kreeg ik niet nee zeggen. Oh ja? Ja. Zo'n goede kameraad. Ja, een aardige fan. En net erom niet kunnen missen, hè? En hoe lang gaat die vriendschap al terug? Nou, zolang als ze niet werken, hè? Ja. Dus, nou, maar hij is altijd een kameraad van mijn broer geweest, hè? Ja. En zodoende is dat. En dat slijt een beetje van nee, chance, maar wel een beetje. Maar is dat op latere leeftijd dan overgeslagen tot een echte vriendschap? Ja, dat mag ze wel zeggen, ik ga het later. Nee, met Harry. Maar, nee, met Harry, dat ken Ja, ik. de broer, ja. Ja. Ja, de broer, zolang als ik hier in Sint-Joas woon. En over... En die hebben altijd veel samen georganiseerd hier in Sint-Josse. Geet wie? Nee, Het kerk. met mijn broer. De klokorganisatie, Ja. wat heb ik allemaal gedaan, dus... Ja, als je het voor de kerk gedaan moest, waren we vrouwen maar 1 klok en uiteindelijk bouwen we toch 3 klokken. En een wiezelplaat, hè? En een nieuwe wiezelplaat. Ja, die hong er nog. Oh, dat is serieus? Ja. Op de zoot er is geen wiezelplaat op? Nee. Nee, geen tietklok. Nee. Die is in 49 ingezegend. Ja. En Toen was het net te 84, weinig 80 geld. jaren, 86. Ja, in 86 zijn toen de klokken gekomen. Een actie geweest met de historische optocht, hè? Ja. Een wijfeest. In 59. Nee, in 86. 86. Rond 86. 59 is de kerk ontstaan. Oh, zo. Toen is ze geboren, vanaf Ja. 59. Ja. Want dat hing samen, toen dacht men dat Sint-Joas een groot dorp zou worden. Daarom hebben we Vanwege een de groot, Beatrix. Hè? vanwege de Beatrixmijn Ja. in Vlodrop. Die is niet doorgegaan. En nu zitten we met een te grote kerk gerelateerd aan het aantal Die kerk is niet inwoners. te groot. De kerk is niet te groot. Nee? Nou, ik ben er eerder zo altijd naar een kiek. Ja. De kersen aan hem maar. Nee, maar die is wel te groot voor het aantal lui. Nou, ja. Ja, ja. En waarom vond je het belangrijk dat je van 1 klok naar 3 klokken ging? Omdat 3 klokken de gewoonte waren, Is dat zo, hè? Ja. Dan is de kerk compleet. Hè? dan is de kerk compleet. Bijvoorbeeld 1 klok, dat is in sommige dorpen nog, die wordt geloot als de vrouw doodgaat. Dat is eigenlijk heel Dat is discriminerend. Dat is jammer. En 3 klokken wanneer een man stort. Nee, nu hier niet. Nee, allemaal 1. De grote klok Ja. als een man en de kleine klok als een vrouw. Maar voor de mes, om half uur voor de mes, gewoon alle 3 de klokken. Die is op knupje 1. Oh, daar gaat echt een wereld voor me open. En Ja. dan om Dat heb ik nog nooit een gehuurd. keer voor de mes, Ja? dat andere knupje. En dat is de kleine klok. Ja. Die het eerste erin hangt, wie de kerk ingewijd is. Dan moet ik direct denken aan het gezegde van iets aan de grote klok hangen. Ja. Ja. Maar dat is dan typisch een mannending? Dat weet Wat ik mannen niet. Of is dat gewoon het bekendmaken van Ja. iets? Ja, ja, Iets aan de grote klok aankondiging hangen? van de aankondiging van, ja, voor de mes is de aankondiging van de mes. Hè. Goh. Half uur voor alle klokken, alle 3. Want dat En ik wordt het hier- ook met het loeien. Hè. Ja. Een half uur voor de mes loeden het en als Ja. ze de 3 klokken. En 10 minuten, kwartier voor de Kwartier. mes. Ja, dat verschil van prochie tot prochie. Trumpen. En dat wordt Het trunken, ja, dat is de en dat kleine wordt klok. de kleinklok. De kleine klok. En die hangt het hoogste in de toren. Ja, Zeg er nog een keer uit. Trumpen. Trumpen Ja. trumpen. met een P. Ja. En in de middag vroeger, het angelus, hè, dan doe je die klok ook, diezelfde klok, om 12 uur. Dat klein, dan gingen ze de boeren op hun knieën en dan wordt het middaggebed gebed. Iedereen die de klok huurde, die Ja. ging dan op een knieën. In de agrarische In de oude- wereld wel, ja. Na de Tweede Wereldoorlog wordt het steeds Daar zijn minder. nog ja. schilderijen van, hè. Ja. Dat ze aan bij zijn, de houten schurken steeds zo, en dan staan ze erbij om 12 uur. En hier loeit je klok ook nog. Ja. Want ik loester, als ik thuis ben, loester eerder, Ja. Duits het nog. Want af en toe is de zekering kapot. En dan- Maar je komt dus nog regelmatig in de kerk om de kersen aan te maken. Een kusterjoor. Dat is de Kusterjoor. kasten. De kuster. Overgebleven, niet nee kunnen zeggen. Nee, nee kunnen zeggen. Ja. En wie lang doet je dat al?
Wie lang? De laatste kuster is 2 jaar geleden gestopt. Nee, langer, 4 jaar denk ik. Nee, Willy. Oh, Ja, Willy had het toen overgenomen. En Willy Likkie. Urn van Willy. Dat is de Die heeft mij aangeleerd. Dat is de tussenkust.